Morgen een beetje stormachtig vandaag. We gaan deze plek, route 66, verlaten. En we rijden naar de Mini Hollywood. Dan gaan we parkeren en de dag daarna, morgen, gaan we dan de park op. Dus tot morgen. Dat is Texas Hollywood, Fort Bravo. Ook een western dorpje. Maar wij gaan verder. Dit is iets kleins, maar wij gaan naar Mini Hollywood. Ja. Zo, hier zijn we in Mini Hollywood. En moet je eens even kijken. We staan niet op de mooiste uitzicht om uit te kijken. De garage of de parkeerplekken. Maar die bergen daar met die bewolking erin. Het lijkt toch geweldig. Geweldig. Daar zijn we dus in Mini Hollywood. Er komt nog een camper en zie ik wel. Naast ons gaat samen. En morgen gaan we hier even heen. We zouden vandaag, maar het is zo slecht weer vandaag. Harde wind en regen. Dus we gaan morgen. Goedemorgen. Zondag 10 maart. En we zijn bij Mini Hollywood. Nou, we zullen eens even kijken. Het is wel aardig druk aan het worden. We hebben hier vandaag geslapen. En we gaan nu even binnenkijken. Een machtig mooie omgeving. En dat straks, hè. Films die hier opgenomen zijn. Er valt mij nog veel meer, maar dat zien we binnen wel, hè. Tú cuando estuviste, yo te llegué un momento en Te koop. $2000. Denk ik. Dus dat zal wel niet. Een oude Fiatje. Een oude Volvo. Een Mercedes. 1957. Oh, 1957.
1935. En een mooie bus. Nou, er is al wat bezig, zie ik wel, maar wat weet ik nog niet. Maar... Oh, moeten we daar wezen? Ja, zeker. Gisteren was geen weer. Oh, we gaan zitten hier, zegt ze. Hier beneden. Ik denk dat het drukker is dan gisteren. Er wat meer mensen op de been met de dikke winterjassen aan. Daar is ik plakkeertje. Oh, let's give it that set. La famosa banda de los Stones ha sido sorprendida en una emboscada preparada por el Sol, el cual ha conseguido capturar a uno de sus miembros y lo atrae a la cárcel del pueblo.
Nog in de rij voor de kan-kan. Ja, ik ga niet in zo'n rij staan. Hallo. Hallo. That's all you could hear. Daarboven op de berg een grote olifant. En op die berg een jeep. Mooi aangelegd hier, hè. Even een rondje van de zaak. Hier komt de gemeente Kooi bij aan. Gaan we even in de salon kijken. Allemaal drukte. Gezellig, daarboven. Damas y caballeros, van comienzo. Un fuerte aplauso para nuestras señoritas. Dit zijn allemaal oude movieprojectors, filmprojectors vanuit bioscopen of zo. Het hele museum er vol van. Geweldig. Met al die films die er opgenomen zijn.
Ik heb vroeger de banden bovenin gelegd, of onder. En dan draaide de een naar de andere. Hè. En dat wordt dan de film. Ik heb me nog herinneren. De laatste keer een bioscoop in Drachten. Was ook net zo'n groot ding. En dan hoorde je dat getik gewoon. Charles Bronson, zie ik daar nog, Sorrow, en hier camera's, ik zie de man met de haspels. En zo was de bioscoop, hè, oude bandjes. Kleintjes, hele kleintjes. Die kan ik me ook wel herinneren, zoiets. Dat ik vroeger ook.